Al meer dan een jaar is hij dwaande met de tarriedings. Het is voor Volkertsma een dream die het uitkomt. Op het moment toen ik begon te racen, ik wil 3 dingen. En dat is, ik wil graag TT rijden op Assen. Ik wil graag de WK Superbikes rijden. En ik wil graag de TT op het eiland Man rijden. En de eerste 2 is me lukt. Dus nu is het tijd voor het eiland Man. Ik heb een heel soort zin in. Dat sowieso. Het is wel een project geweest. Wij troffen deze keer van. Het is het moeilijkste project dat Nauta. Het is van heel soort mensen een 4 van mijn bedshow. Het is een heel soort mensen in de beelden natuurlijk wel. Maar ja, om nou te zeggen dat iedereen op stuk te popelen om mij daarmee te helpen, dat voelt wat zin. Het is een zwiere race. Een rondje gaat over 60 kilometer. De Grand Prix zelfs, de wedstrijd, is 240 kilometer lang. Het gevoel met het dwang. En dat ik op een gegeven moment het gevoel er net is, dan kom ik net met een tevreden gevoel thuis. Het eerste rondje zal natuurlijk onwennig zijn. Het nieuwe circuit, alles is nieuw. En de eerste paar keren zal ik er zeker net maar een gevoel van komen van oh, wat geweldig is het hier, wat fantastisch. Nee, dat gevoel komt pas waarschijnlijk, hoop ik, na de 2 races die we daar rijden hebben. Het is een gevaarlijk circuit daar op Isle of Man. Ingst maar het wel eens net haar op de motor. Het gevaar zit hem in het onverwachte. Iets zien komen wat je de ronde daarvoor net ging. Bijvoorbeeld als er iemand olielekkage gewoon heeft. Of een oordenkje, stel dat de motorfiets om wat voor reden dan ik vol in size stikken rint. Dat is binnen punten waar ik het meeste benauwd van ben. Op het moment dat ik daar probeer het maximale eruit te halen wat erin zit.